Non sti driero, ma vedi non extend. Nummer 23 in de baan. Vul dat goed een trastype staat. Mooie voorhand heeft, goed gevormde hals, sprekend hoofdje. De bouw correct gebouwd, lang gelijnd met sterke bovenlijn. Beenwerk, voldoende hardheid, is ietsjes rond in de kogeltjes. De stap kon hij iets meer ruimte maken met voldoende takt erin. En de draf toont hij heel veel balans, heel makkelijk schakelend. Dus dat laat hij heel goed zien. Dus vandaar ook de eerste premie.
Doe die? Ja. Hebben we zo net nummer 24 gekeurd. Een 13-jarige merrie die zich heel goed had bewaard. Sterk in de bovenlijn. Kon ietsje edeler in zijn hoofd zijn. Heeft een lange hals die goed geplaatst is. In zijn bovenlijn was hij, in het middenstuk was hij wat gerekt. Hij zou in beenwerk ietsje harder mogen zijn. De stap was wat kort en beperkt, die zou hij wat meer ruimte in mogen hebben. In de draf had hij wel heel veel buiging, maar het achterbeen zou iets meer naar voren moeten worden geplaatst. Het paard wordt vandaag ook opgenomen in het stamboek. Number 24 is taken in the stud book without premie.
Nummer 25, een paard wat voldoende edel in zijn hoofd is. Heeft een hals die voldoende verlengd is, verticaal gesteld. Heeft iets onderhals en zou ook iets meer neklengte mogen hebben. De schouder ligt er voldoende in, maar dan voor een jong paard zal hij sterker in de rug moeten zijn. Vooral de kruis-lende-aansluiting zal sterker moeten zijn. Het kruis is erg hellend, wel voldoende voor lengte. Het paard heeft beschikt over hard en droog beenwerk met goede standen. De stap zou meer tact mogen hebben en ook meer ruimte. En ook in draf heeft het paard moeite met de regelmaat en de tact. Het paard wordt vandaag vanwege onzuiverheid in de stap en onzuiverheid in de draf niet opgenomen. Number 25 is not taken in the stud book because the walk and the trot.
Paard nummer 28, een paard met een voldoende edel hoofd. Heeft een hals die wat kort is en ook een beetje diep uit de borst komt. Heeft een voldoende sterke bovenlijn. Kruis is wat kort en wat hellend. Paard zou ook iets meer voorbeenlengte kunnen hebben. Het achterbeen zou ietsje harder en droger mogen zijn, is wat sabelbenig. In de stap zou het paard meer ruimte moeten maken, ook meer door zijn lichaam kunnen stappen. In draf, dan is hij redelijk lichtvoetig, zou je ietsje meer het achterbeen onder het lijf moeten plaatsen. Het paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek. Number 28 is taken in the stud book today. Twee paarden terug in deze rubriek. Ik begin met nummer 27, die kwam netjes voorop wandelen. Paard heeft een voldoende edelhoofd. Oh, sorry, ik begin met de verkeerde. We beginnen met nummer 26, voor de verwarring nog wat extra maken. Doe ik wat even, maar we beginnen met nummer 26, een paard wat iets edeler in zijn hoofd zou mogen zijn. Heeft een voldoende lange hals, daarbij wat onderhals. Schouder is voldoende van lengte, ietsje stijl. In de bovenlijn zou hem graag wat sterker willen zien. Hij valt een beetje achter het schoft. De lendenpartij is daarentegen ietsje strak. Heeft een voldoende lang kruis, wat ietsje hellend is. De stap is voldoende ruim.
En ook voldoende aangesloten. In draf maakt hij ook veel ruimte en ook veel front. Maar het beenwerk zal wat harder mogen zijn. Vandaar dat hij vandaag opgenomen wordt in het stamboek met een derde premie. Dan begin ik nu met nummer 27. Nummer 27 heeft een edelhoofd, heeft een lange hals die goed geplaatst is. Ook een schouder dat lang is, ietsje stijl. Sterk in de bovenlijn, goed aangesloten op de lendenpartij. Heeft een kruis wat voldoende van lengte is, ietsje hellend. Paard wat soms wat moeite met de stap heeft, zou daarin soms iets meer tact kunnen hebben, maar hij heeft wel voldoende van lengte. De draf daarentegen is paardopwaarts, heeft het goed voorbeen gebruikt en het achterbeen wordt er ruim onder geplaatst. Paard wordt vandaag stamboek ster met een tweede premie. So the results of this group, number 26 is a third premie and number 27 is a second premie star.
Doet het, ja. Nummer 29, paard wat voldoende edel in zijn hoofd is. Heeft een hals die ook voldoende van lengte is, maar heeft wat onderhals. Paard is ietsje steil in zijn schouder. Voldoende sterk in de bovenlijn, alleen kruis-lendenpartij zouden we graag sterker aangesloten willen zien. Kruis is voldoende van lengte, maar wat hellend. Paard heeft voldoende voorbeenlengte. De kwaliteit van het achterbeen zou harder en droger mogen zijn. In stap heeft het paard moeite met de regelmaat en ook met de tact. Zou daarin ook meer ruimte mogen maken. In draf dan maakt hij heel veel front, goed voorbeengebruik. Het achterbeen zien we toch liever iets meer onder het lichaam geplaatst. Paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek. Number 29 is taken in the stud book today. No premium.
Super, Jette. En naar binnen. Hup, net de hup, allemaal. Lopen, naar binnen. Super. Zeker als een compliment van de jury krijgt.
met een tweede premie. Super jongens!
Mag ik hier voor stappen?
Geluid. Ja, hij doet het weer. Rubriek 5b. We hebben hier nummer 30 voor ons staan. En nummer 30 is voldoende edel in het hoofd. Heeft ook voldoende halslengte. Die ook goed geplaatst is. Het schouder is voldoende van lengte, ook schuin. Heeft genoeg behang. Voorbeen is goed geplaatst, maar ietsje hol. In de rug en vooral lendenpartij willen we de paard graag wat sterker zien. Het kruis is voldoende van lengte, ietsje hellend. Het paard is ook licht zabelbenig. Paard wat voldoende ruim stapt, ook met kracht door het lichaam. In draf dan wordt hij wat strak in de bovenlijn, zou je het achterbeen meer onder het lichaam moeten plaatsen. Paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek met een derde premie. Hier maar de eng. Nummer 31, een paard met een edelhoofd, heeft voldoende halslengte, zou daarbij iets meer neklengte mogen hebben. De hals is goed geplaatst, maar iets onderhals. Het paard heeft een lang schouder, wat schuin ligt. Een voldoende sterke bovenlijn. Kruis lendenpartij zou ietsje sterker willen aangesloten zien. Kruis is lang, maar wel hellend. Het paard zou ook ietsje harder in het beenwerk mogen zijn. De stap zou ietsje ruimer en ook iets taktmatiger mogen zijn. In draf is het paard voldoende opwaarts, heeft ook voldoende achterbeengebruik. Het paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek, ook met een derde premie. Nummer 32, ook een paard wat iets edeler in zijn hoofd zou mogen zijn. Heeft een voldoende lange hals die goed geplaatst is. Het schouder is voldoende van lengte, ietsje steil. Een sterke bovenlijn, kruis-lendenpartij is ietsje strak. Het paard heeft een voldoende lang kruis, ietsje hellend ook. Het paard wat ruim voldoende stapt, ook goed door zijn lijf stapt. In draf is hij voldoende opwaarts, heeft hij ook een achterbeen wat er goed onder wordt geplaatst. Het paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek Ster met een tweede premie. The results of Group 5B. Number 32, Studbook Star with the second premie. Number 31 and 30 taken in the Studbook with a third premie.
Dus een hele mooie nieuwe sterhengst. Mary. Super.
Beenwerk, de achterbeen is een fractie sabelbenen. De hengst stapt en draaft voldoende. In de stap heeft hij voldoende tact. Is hij op dit moment een beetje gehaast. In draf zou hij wat meer in verbinding mogen blijven lopen, is hij een beetje aan het glieren. Maar al met al, met zijn fraai exterieur, is dit voldoende om de hengst vandaag sterk te verklaren. Gefeliciteerd. Op! Hoi, hallo. Super.
En hoewel de stap uiteindelijk kort bleef, was hij wel takmatig en acceptabel. De hengst waardeert zich op in draf, waar hij heel goed achterbeen gebruik laat zien, mooi rijst in de schop, ook een mooi gebruik van het voorbeen. En dat maakt dan ook dat deze hengst vandaag ster wordt verklaard.
Groep 5C. Ik begin met nummer 36, een paard wat voldoende edel in zijn hoofd is. Zou ietsje meer neklengte mogen hebben. De hals zou ook iets meer lengte mogen hebben. Schouder ligt er goed in. In de bovenlijn, de rug zal ietsje sterker mogen zijn. De lendenpartij is goed aangesloten. Kruis is lang, ietsje hellend. Het voorbeen is ietsje onderstandig. Achter is hij licht sabelbenig. De stand van het voorbeen is nogal toontredend. In stap is het paard voldoende ruim en ook voldoende door het lichaam. In draf zou je goede paard voor hebben. In draf maakt het paard zich mooi en dan maakt hij veel front. Goed voorbeengebruik en het achterbeen wordt er goed ondergevouwen, maar vanwege de stand van het voorbeen wordt hij vandaag opgenomen in het stamboek met een derde premie. Nummer 37, een paard wat iets edeler in zijn hoofd zou mogen zijn. Heeft ook een voldoende halslengte, mist daar wel ietsje kap. De schouder is voldoende van lengte, maar ietsje steil. In de bovenlijn is hij wat strak. Vooral de lendenpartij is een beetje strak. Het kruis is voldoende van lengte, ietsje hellend. Het voorbeen is wat hal. Het achterbeen is goed gesteld. Het paard zou in de stap voldoende ruimte, maar iets meer buiging en ook iets meer lichaamsgebruik mogen hebben. En datzelfde is in de draf. Heeft hij wel goede beenzetting, maar de bovenlijn en het ruggebruik zou meer souplesse mogen vertonen. Het paard wordt vandaag ook opgenomen in het stamboek met een derde premie. Nummer 33 is een paard met een voldoende sprekend hoofd. Ook voldoende lange hals die iets horizontaal is. De schouder ligt er schuin in en is ook voldoende van lengte. Het kruis zou je wel graag wat anders gevormd willen zien. Is wat hellend en heeft wel voldoende lengte. Het voorbeen is wat onderstandig. Het achterbeen ligt sabelbenig. Het paard stapt ruim voldoende en ook goed door het lichaam. In draf dan zou je meer lichaamsgebruik willen zien en ook het achterbeen meer onder het lichaam worden geplaatst. Het paard wordt vandaag ook opgenomen in het stamboek met een derde premie. Nummer 38, een paard met een voldoende edelhoofd, ook een hals die goed geplaatst is, schouder wat er goed in ligt. De rug is voldoende sterk, ook kruis-lendenpartij is goed aangesloten. Het kruis zou misschien iets meer lengte mogen hebben. Het voorbeen is goed geplaatst, ook het achterbeen. So now the results of 5C. Number 36, 37 and 33, all taken in the stud book with the third premie, and number 38 is a stud book star with a second premie.
draf te benoemen. Deze hengst wordt vandaag stergelaat.
Iets afsnijden zo.
Lopen.
Onze laatste groep naar een lange dag. Ik ben met nummer 42. Een paard met een edelhoofd. Een voldoende lange hals die goed geplaatst is. Ook een schuin schouder. In de rug zou je het paard wel ietsje sterker willen zien. Het kruis is wat voldoende van lengte, maar is wat hellend. Het paard is een beetje onderstandig. Kwaliteit beenwerk is voldoende. Het paard zou in stap is hij voldoende ruim en ook voldoende door het lichaam gestapt. In draf zou je hem wel iets meer opwaarts willen zien draven en ook het achterbeen iets meer onder het lichaam zien plaatsen. Het paard komt vandaag in het stamboek met een derde premie. Nummer 40, ook een paard met een edelhoofd, een lange hals die goed geplaatst is, schouder die er goed in ligt, ook een sterke bovenlijn, misschien ietsje strak. Het kruis is voldoende van lengte, maar wat hellend. Het paard heeft een goed gevormd voorbeen. De kwaliteit beenwerk is goed. De stap is bij dit paard wat een probleem. Hij mist af en toe, of hij heeft te veel taktverlies in de stap. In draf dan zou je ook wat meer souplesse moeten laten zien, ook het achterbeen meer onder het lichaam plaatsen. Een heel rassig paard, maar zou in beweging sterker moeten. Wordt vandaag ook opgenomen in het stamboek met een derde premie. Our last group, the results number 42 and also 40 we taken in the stud book with a third premie.